Mooie vlag. Helden op Pool 27 rechts. Sint-Hubertus Schaalberg op Pool 28 links. Sint-Mauritiusbrug op Pool 28 rechts. Sint-Barbara Leeghooi op Pool 29 links. Sint-Sebastianus Bezen op Pool 29 rechts. De beste jut van de amfischutterie. Lik in de hut met de halve schieterie. Listen to that.
Ben jij niet dronk, dan wordt het geen shot. Nu ligt de Harry voor meer haken en de gut. Der Harry is de beste shut van rond de shutterie. De Dieter is de schoonste plaats, de